Ik hier het eerst in Haas nog wel wat zinnen, maar van de media waar het staan gewoon meer en meer bewolkt. En er wien joert ik buien en buikers actief. Nou ja, steeds maar buikers. Hier en daar wat licht terrein, soms eventjes een beetje meer. Maar dat zal nog wel ophouden. Joen en vannacht flinke opklarings. Vannacht vrij helder waren. En daar trok een temperatuur tussen de 0 en de 3 graden. De 0 graden in het oosten en het zuidoosten. En misschien wordt het zelfs wel een graadje echte frost. En op de meeste plekken frost aan de groen. Op de eilanden zijn 6 graden de wind. Uit het eerste en het zuidoosten waai. Ja, en die wind die zal stadig wat sterker worden. Die wordt letter vrij krachtig in het kust- en watergebied. Dan zeg je maar meest zuidoost vannacht. En dan morgen een dag. Dan hebben we een dag met zinnen. Flink wat zinnig. Prachtig waar. En de temperaturen 13 of 14 graden. Dat is nog altijd te koud voor de tijd van het hier. Ja, de wind die maakt het letter op het dag kouder. Want dan wordt die krachtig in het kustgebied. En komt uit het eerste en het zuidoosten waai. En die wind zal via de provincie matig of vrij krachtig worden. Wetterkoud, zeg maar. In de joen, in de nacht is het eerst nog droog. Letter in de nacht de eerste buien. Dan op een vrij sneeuw en sneeuw. Temperaturen om het bij de 12 of de 11 graden in. En dat is echt wel koud, ja. Op vrij betieden Rijn met een buiig karakter. Op sneeuw en sneeuw een aantal buien of buikers. Maar regelmatig de zinnen erbij. Nou ja, en we met de morgen maar weer even in het waarschuwen.